Met zo'n 30 kinderen in 4 teams vond zaterdag het eerste voetbaltoernooi in Landweer plaats. Onder een stralend zonnetje streden de Bad-Eendjes, PSV, de Elfjes en FC Voor de Lol voor de eerste prijs. En Niek kwam eigenlijk met het idee, samen met Bert. Die hadden allebei afzonderlijk van elkaar het idee van hey, leuk, misschien moet ik een keer een voetbaltoernooitje organiseren. En zo is het idee ontstaan. We waren in eerste instantie in afwachting hoeveel teams zouden we elkaar krijgen. We hebben dus 4 teams bij elkaar gekregen. We spelen eigenlijk dus een poolfase, waardoor uiteindelijk heb je dan een winnaar aan het einde van de ronde van de poolfase. Maar om het nog iets leuker te maken hebben we bedacht om toch nog een extra wedstrijd te organiseren voor een 3e en een 4e plaats. En nog een wedstrijd om de 1e en 2e plaats. En daarbij hebben we dan inderdaad een leuk prijsje voor de 1e tot en met de 3e plaats. En de 1e plaats die krijgt nog een extra attentie, zeg maar. In de vorm van een snoepzak. Dus ja, ik denk dat we het wat dat betreft ook wel leuk voor elkaar hebben. Ik denk dat de kinderen dat echt wel kunnen waarderen. En een leuke herinnering aan een leuke dag, denk ik. Het toernooi is een opvolger van een eerdere buitenactiviteit. En in het verleden hadden we dus de fietscross, dat was voor de corona. Alleen, dat is door corona een beetje stil komen te liggen. Dat vergt ook iets meer aan organisatie, aan voorbereidingen. En dit leek me zo een keer een leuk idee om dit te gaan doen. Het is iets makkelijker qua organisatie. De kinderen vinden het hartstikke leuk, want het merendeel van de kinderen zit bij een voetbalclub. Dus dat merk je nu ook wel in het aantal aanmeldingen met, we hebben 4 teams, dus het loopt op dit moment goed, denk ik. Dus, mogelijk dat we dit volgend jaar voortzetten. In de hoop dat het misschien iets groeit. Het hoeft niet, het is nu al een leuk geslaagde middag, maar het mag iets groeien, maar voor nu is het prima eigenlijk. Binnen de vereniging kan tijdens verschillende activiteiten geteld worden op zo'n 100 vrijwilligers. In de eerste plaats doen wij het allemaal omdat we het leuk vinden, het vrijwilligerswerk. Maar we hopen er natuurlijk ook mee te bereiken dat mensen in de wijk elkaar ontmoeten. En er zo wat meer verbinding ontstaat. Ik denk dat het ook bijdraagt aan gewoon een betere omgeving, een betere leefomgeving. Dus daarom organiseren we onder andere het voetbaltoernooi. Maar ook tal van andere activiteiten waarbij het meeste wel gewoon in het wijkcentrum ook gebeurt. Het wijkcentrum met Steks in Landweert. Voor de jeugd hebben we daar bijvoorbeeld kinderbingo, kinderdisco, chillavonden. We hebben ook een jeugdinloop, zeg maar een beetje de hangjeugd, die kunnen daar terecht in de soos. Zo hopen we eigenlijk iedereen wel een plek te geven. We hebben ook al wat activiteiten voor de wat ouderen. Gymlessen bijvoorbeeld, maar we noemen dat hippe bingo. Maar daar zien we bijvoorbeeld ook dat senioren aansluiten, maar ook mensen van jonge leeftijd. Dus dat is ook heel gemixt. Daar doen we het eigenlijk voor. Dus wat ik er dan van vind, wel fijn dat er zoveel animo ook is voor die activiteiten. Ik geloof echt dat het ook wel bijdraagt aan een prettige leefomgeving. Uiteindelijk mochten de Elfjes zich de eerste voetbalkampioen van Landweer noemen.